En dan mag Miriam eindelijk laten zien wat je kan bereiken als je in balans bent. Hallo, lastige deur, hè? Hier. Holy. Hallo. Goedemiddag. Hallo. Miriam, ben je nerveus? Ja. Ik zie het. Wil je even rustig worden? Oké. Okay. Hè? Ik zei oké. Okay. Ja? Je bent er? Wat ga je voor ons doen? Ik ga zingen Somebody Bring Me Some Water van Melissa Etheridge. Oké. Okay. When will this aching pass? When will this night be through? And I'll do anything to get it out of my mind. I need some insanity of that temporary kind. And tell me, how would I ever be the same when I know that that woman is whispering your name? Somebody bring me some water. Can't you see I'm burning alive? I don't know how I'm gonna survive. Dankjewel. Okay. Poeh. Sorry, ik heb last van mijn keel en ik sta te stoeien. Moet ik hem niet zeggen, dat weet ik. Het vloed eruit. Ik krijg een heel onprettig gevoel als ik naar je luister. Want ik heb het idee dat je je stem forceert. Dat je hem niet in controle hebt. Dat je hier en daar de bocht uitvliegt. Maar het komt niet echt over. Okay. Het is... ik voelde het terwijl ik het deed. Ja, waar zat je naar te kijken? Ik dacht, ik moet een punt nemen op de muur. Maar ik had desnoods misschien nog beter een punt net boven jullie kunnen nemen dan dat. Of jullie aankijken had dus ook gemogen. Graag. Oh, oké. Het is zoveel lekkerder. Als je in het theater op de bühne staat, dan kijk je in een zwart gat. En dan is het goed als je één punt neemt waar je op richt. Maar we zijn hier natuurlijk allemaal zichtbaar, dus... Erik? Ja. Ik kan het wel. Echt waar. Ja, maar daar twijfel ik juist aan. Dat komt ook wel door hoe je het deed, maar ook door je uitstraling. Want als je binnenkomt, dan heb je iets heel... Met jezelf ben je bezig en eigenlijk helemaal niet met... Ik wil een artiest worden en ik wil voor het publiek iets brengen. Wat mij betreft stopt Idols voor jou. Oké, goed. Dag. Dag. Hallo. Nee. Kort mijn kaartje. Nee. Goh. Ja, hoe ging het? Hoe vond je het zelf? Kijk, ik heb Melissa Etheridge gezongen. En het gevaar waar ik altijd tussen vecht, zeg maar, is... Gewoon, zeg maar, dat ik te veel schreeuw. En dat ik mijn techniek vergeet. Ik ben mijn techniek te vergeten en ik heb mijn stem ook niet geforceerd. Maar zo klinkt het dan. Ja. En verder, dus dat heb ik fout gedaan. En ik had ze aan mogen kijken en ik wou dat ik... De rest had gevraagd wat ze hadden gedaan, want ik heb geleerd dat ik boven mensen moet kijken naar een punt op de muur. Maar ik had echt heel graag ze aangekeken, maar ik dacht dat het juist niet goed was. Oh, schat.